een andere tijd, die was al jaren kwijt. Is een heel vreemd verhaal van de vergeten speelgoedkamer. Hè? Dit kompas wijst helemaal niet naar het noorden toe. Maar waar wijst hij dan wel naartoe? Dat is het ook niet. Is het toch met dit kistje? En dan het gekke kompas. Het wijst niet eens naar het noorden toe. Maar waar wijst het dan wel naartoe? Dan het kistje. Het kan toch niet zijn dat het kompas het enige was wat erin zat? Ik wist het. Dit is een recept. Daarmee moet ik snel naar Florence toe. Hey, Anthony. Het is Anthony. Anthony. Ik heb hier iets en ik dacht, misschien weet u wat we ermee kunnen doen. Dit is een recept van een chocoladeletter. Een chocoladeletter? Ja. Nee, maar... Dit is een recept. Maar ik zie wel... Ik zie een ingrediënt en dat ken ik helemaal niet. Oh. Maar... dat komt wel goed, Anthony. Dat komt goed. Het is Anthony. Anthony. Ik ga dit maken. Oké. Ik ga dit maken. En ik weet zeker dat Sinterklaas super trots op mij zal zijn. Op u? Trots op u? Ja, ja. Weet je, ik ben ook jarig op 5 december. Net als Sinterklaas. Oh, dat is toch wel op dezelfde dag? Ja, zeker. Nou, dat maak je niet vaak mee. Nee. Kan ik u misschien helpen? Nee. Nee. Ik maak het zelf wel. Weet je wat? Wacht jij maar even daar. Dan ik roep je wel als het zover is, goed? Oké, okay. Ja. Oké. Oh, dit zijn de beste chocoladeletters ooit. Oh, zo heeft Sinterklaas ze nog nooit gegeten. Anthony, de letters zijn klaar. Ik heet Anthony. Dat zei ik toch? Oh, wauw, die zijn mooi geworden. Echt mooi, hè? Ja. Oh, ja. Ik heb van dit ingrediënt heb ik heel klein beetje erin gedaan. Een klein beetje? Ja, een heel klein beetje. Ja. Oké. Okay. En zo zijn ze geworden.
Ja, ze zijn echt heel mooi. Zullen we ze proeven? Dat vind ik een goed idee. Ja. Jaren kwijt. Ja, hoe dan? Kom toch allemaal eens kijken dit.